Het is gewoon zich af, want dit is Theater aan het Vrijthof in Maastricht. En acteur Huub Stapel stuit hier vandaag met zijn nieuwe voorstelling. En Huub heeft bezoekers van de voorstelling opgeroepen om jassen mee te nemen die ingezameld werden voor onze jassenactie. En we gaan eens kijken, zo een uur voor de voorstelling, of er mensen zijn die een jas ingeleverd hebben. Mevrouw, het is wel een heel klein testje wat je hebt. Ja, 2 kinderjasjes. Kinderjasjes? Ja. Ja, maar die willen we heel graag voor de actie. Ja, daarom kom ik ze brengen. Via het theater kregen we het woord voor de jas. Nou, dus hebben we even geloerd of we allemaal een jas hadden. Mijn zus had jassen bij, ik had jassen. En toen dacht ik van, tuurlijk, heel goed doel. En ze kunnen het heel goed gebruiken. Ik denk dat je een hele grote kleerkast hebt toen. Heb ik ook. Want er zijn heel veel jassen toch wat hier aankomen. Ja, leuk hè. En wat is voor u de motivatie om een jas te schenken aan de actie? Ik vind het heel belangrijk dat anderen ook warmte dit jaar hebben. Meneer, ik heb net een jas gedoneerd voor de actie. Jazeker. Want? Ja, ik vind het een hele sympathieke actie van alleen. En ik had Huub Stapel beloofd, hebben we dadelijk even een afspraak met. Huub, ik breng in ieder geval een jas met. Dus hij is mij te groot geworden. Dus ik denk dat ze het even zijn plezier met kunnen doen. Ben ik de eerste die dat gaat doen. Een theater is natuurlijk de uitgelezen plek om jassen in te zamelen. Het hoeft zich erop maar licht te houden, toch? Dat is zo. En zeker nu we vanavond Huub Stapel in huis hebben, die ambassadeur is van deze actie. Ja, 1 en 1 is 2. En kijk al, de theaterdeuren zijn nog niet open en er hangen al heel wat jassen. Dus het is al een succes. Nou, ik ben heel blij dat u een jas hebt gedoneerd. Kijk, daar hangt een hele... Man die overleden is, dus het is een mooi goed doel. En hij werkte met daklozen, dus het is helemaal passend. Ik vind, maar zo ben ik opgevoed door 2 ongelooflijk leuke mensen, dat als het zichzelf maatschappelijk gezien en financieel gezien goed gaat, dat ze de plicht heeft om te kijken naar mensen die het minder hebben getroffen als zichzelf. In een land wat zo rijk is als Nederland, kan het gewoon niet bestaan dat 1 miljoen mensen onder de armoedegrens leven. Dat is gewoon volslagen belachelijk. Leef nu. Als het u goed gaat en je zit er van de winter warmjes bij, kijk eens in de kas of er een oude jas hing. Leef ze warm. Het kan ook voor kinderen zien. We zien ook 18.500 kinderen in Limburg die onder de armoedegrens leven. Pak bij elkaar wat je kunt missen en doneer aan deze actie. Meneer, wat een nette jas. Mooi hè? Dat is een hele mooie jas hè? Dat is gewoon echt voor mij. Maar waarom 1005? Het is best een hele hartstikke fijne jas. Het is nog een jas, maar ik heb hem eigenlijk te weinig gewoon. Hey, er mag een boodschap in die jas voor degene die hem ontvangt. Dus het lijkt me heel erg leuk als je dan zo'n jas krijgt. Er zit een mooie boodschap in. Wat zou je er voor boodschap in willen stoppen? Ja, heel veel plezier en heel veel warmte. Nu ben ik heel benieuwd wat je op dat briefje hebt geschreven. Want dat is immers het jas. Er zit een briefje in. Plezier nog van mijn 2 heel fijn winterjaks. Mevrouw, een mooie winterjas zag ik net langskomen waar u meegenomen hebt. Ja, zeker. En ook Hans, dus dat gun ik hem van harte, of haar van harte, of een kind, wat het ook is, maar hier geduld. Nu ben ik eens benieuwd wat je op dat briefje gaat schrijven. Nou, dat er heel lang en gezond warm mag blijven. Ik denk minstens 200 jassen opgehaald hier in het Theater aan de Vrijthof. Vlak voor de voorstelling van Huub Stapel, die heeft opgeroepen om jassen mee te nemen. En daar heb je heel erg goed gevolg aan gegeven. Dankjewel voor degene wat hem gaat ontvangen.